Dag allemaal. Fijn dat u weer kijkt naar Muzieklokaal. Het programma waarin we allerlei regionale artiesten aan u willen voorstellen. Vandaag hebben we No Name te gast. Vier leden van de familie Ten Kaat uit Hollandse Veld en omgeving. Veel mensen kennen No Name van de enorme feesten, bruiloften, partijen waar ze gigantisch veel spektakel hebben gemaakt. En dat 40 jaar lang maar liefst. Maar 2 jaar geleden zijn ze een hele andere richting ingeslagen. Daar gaan we jullie straks allemaal over bijpraten. Maar eerst luisteren we graag naar muziek van No Name. Het was op een zomeravond, de warmte van de dag hing nog in de lucht. Ik zag de stilte in het donker en stond daar onder flonkerende sterren. Heel even aan de drukte en de tv ontvlucht. Gebeurde plotseling dat ik werd aangeraakt en met de wind op reis ging. Ik zweefde naar een tijd van onbezorgd jong zijn en een zon die zelfs door mist en regen altijd scheen. Oh, ik wou dat het kon, even weg van de wereld. Oh, ik wou dat het kon, even weer kind, even geen kerel. Oh, ik wou dat het kon, even weg van de wereld. Terug naar waar het begon. Oh, ik wou dat het kon. Ik stond weer op de plaats waar liefde en verdriet in mij werden geboren. Ik stond in de wereld waar ik kind was. Mijn dorp nog niet verwoest door asfalt en beton. Ik zag mijn vader en mijn moeder, ze waren jong. Ik was er maar een tel, want met alles in een droom was het te snel voorbij. Oh, ik wou dat het kon, even weg van de wereld. Oh, ik wou dat het kon, even weer kind, even geen kerel. Oh, ik wou dat het kon, even weg van de wereld. Terug naar waar het begon, oh, ik wou dat het kon. Soms vlucht ik in de avond heel even naar zo'n plek, om weer terug te vinden waar ik toen heb ontdekt. Het zijn mijn mooiste dromen en in verwondering beleef ik wat geweest is in mijn herinnering. Oh, ik weet dat het kan, even weg van de wereld. Oh, ik weet dat het kan, even weer kind, even geen kerel. Oh, ik weet dat.
kan. Even weg van de wereld. Terug naar waar het begon. Ik weet nu dat het kan. Walks around wearing his old suit from yesterday's life, the life that he takes with him. When she was there, and one day she is gone, and now he's slowly sitting out there in the rain. You can see tearing him apart, so many questions he can't answer by himself. And the rain falls down, he looks upon the sky, and all he wishes he can be with her again. So he travels through his old days, back into his youth, gently lets the rain fall down on his face, as if she's never been away. Today's like yesterday, but the only difference, he once thought the world leans on his shoulders, but on this day he can feel the pain and pressure. Oh, his bones won't heal, his eyes can't see that good anymore. Oh, he wants to see her smile. So he travels through his old days, back into his youth, gently lets the rain fall down on his face, as if she's never been away. Today's like yesterday, but the only difference, oh, and now we could see her in everyone, but he can't recall in front of him. A woman calls him father, he thinks she must be crazy, 'cause he's too young to have any children. So he travels through his old days, back into his youth, gently lets the rain fall down on his face, as if she's never been away. Today's like yesterday, but the only difference, nou, no name. Wat leuk om jullie hier te hebben in de trouwzaal in het oude gemeentehuis in Glansbergen. Bertus, wil jij de familie even aan ons voorstellen? Dat wil ik zeker. Esther. Tamara. Vaker. Nou, en ik ben Bertus. Bertus, Bertus. Ja, Bertus mag ook. Ja, ja. En we heten allemaal ten kaart. Ja, leuk is dat. Met de hele familie aan het optreden. Ja, nou niet helemaal de hele familie hoor. Dus er zijn er nog meer. Mijn dochter die niet meedoet. Aha. En mijn vrouw doet ook niet mee. Oké. Okay. Voelen wel mee. Ja, ja, ja. Die leven. Voelen mee. Ja. Mm-hmm. Mooi.
Bertus, kun je heel in het kort de historie van No Name vertellen? Want ik zei in de introductie al dat jullie al 40 jaar meegaan. Maar hoe is dat zo ontstaan? Het is nog erger. 50 jaar bijna. 50? Ja, 1966, 67 ongeveer, begon het muziek maken, wat mij betreft. Daarvoor zat ik al in een drumband en zo, maar toen begonnen echt de bandjes. En in 69 is de naam No Name ontstaan. Ja, en dat heeft inderdaad 40 jaar lang getoerd door Noord-Nederland. Eerst midden in het jongerencircuit, maar vanaf de jaren 80 echt op de feesten, partijen in Bruinhoven en zo. Mm-hmm. Ja, in allerlei bezettingen, hè. Toch. Maar de kern van de band is heel lang dezelfde gebleven. Nou ja, in de laatste, wat is het, bijna 20 jaar. In 98 kwamen de beide dochters erbij. Ja. En in 2001 kwam hij erbij. Mm-hmm. Ja, en vanaf toen is het eigenlijk nog mooier gaan lopen dan mm-hmm. daarvoor. Oké. En ik las op internet dat jullie in elk geval in staat waren om van ieder feest een feest te maken. Ja. Met veel spektakel, met een hoop licht erbij, met effecten, geloof ik. Ja, kijk, we hadden zo'n band in die jaren, die betaalde natuurlijk een grote show. Hè. We deden verkleedpartijen en gekke lichtshows, mooie lichtshows. Bedenk het maar, dat kon niet gek genoeg. Mm-hmm. En dat was ook wat de vraag was op dat moment. Hè. Dat deden we gewoon. Ja. Ja, we hebben hele rare uitdossingen meegemaakt, hè? Met name, ik denk dat wij... ik denk dat we ook best wel voorop liepen in die tijd. Dat heel weinig bandjes dat juist deden, dat ons ook uniek maakte in die tijd. Meestal waren bruiloftbandjes waar gewoon bandjes in strakke pakken en allemaal netjes. Ja. En wij kwamen daar met onze rock'n'roll, huppa, jurk aan, gekke pruik op onze kop. Ja. Maakte er een beetje theater van. Leuk. En ik denk dat het ook leuk maakte. Mm-hmm. Ja. Maar op een zeker moment vaker kwam daar nogal een omslag. Want 2 jaar geleden toen ging je het ineens over een hele andere boeg gooien. Wat was de aanleiding? Ja, 2 jaar geleden is het feestbandverhaal eigenlijk afgesloten. En zijn we ook allemaal een beetje ons eigen weg gegaan. Iedereen had ook wel een beetje het gevoel van, nou, het is mooi geweest. Mm-hmm. Dus Bertus had het al 80 jaar gedaan. ik zelf een jaar of 13 of vanaf mijn 16e eigenlijk bijna nooit iets anders gedaan dan met No Name gespeeld. Dus voor mij persoonlijk was het ook echt leuk om een keer wat anders te doen. Ja. Nou, en Esther en Tamara die doen nog met mij in een ander bandje met eigen liedjes mee, met het bandje Redwood Club. Nou, en Bertus is nu weer ook met eigen muziek, zoals dat liedje Weg van de Wereld. Ja. Een hele mooie Nederlandse song. Mm-hmm. Die gaat ook komen met werk. Dus ja, zo zijn we. Een andere. Ja, precies. Ja, ook weer een hele nieuwe uitdaging. Ja, denk ik wel. Tamara, hoe is dat nou om met je familie op het podium te staan? Ja, voor iedereen die van buitenaf naar kijkt, is dat heel bijzonder. Maar voor ons voelt het heel, juist heel gewoon, heel vertrouwd. De laatste 2 jaar hebben we dus veel minder met elkaar op een podium gestaan. En omdat we hier ons wilden presenteren, kom je weer bij elkaar en je zit weer bij elkaar en dat voegt zich meteen weer. Je past gewoon zo precies in elkaar qua muzikaal denken en elkaar aanvoelen, dat het voor ons heel natuurlijk aanvoelt om dat ook met elkaar te doen. Mooi, ja. Ja. En Esther, wat doen jullie nou zoal in het dagelijks leven? Want ik neem aan dat je niet meer of niet professional bent. Nee. We hebben allemaal toch wel ons werk. En ik ben moeder van 4 kinderen. Ik ben onderwijsassistente en postbezorger. Hey. Dus ik zing door de straten. Wat leuk. Ja, dus van alles wat, inderdaad. En hoe is dat voor jullie? Ik werk op een expertisecentrum voor kinderen met een verstandelijke beperking. En dat doe ik 3 dagen in de week. Mm-hmm. En daarnaast ben ik ook moeder van 2 kinderen. Mm-hmm. Ja. En jullie heren? Wij vechten dagelijks. Wij zitten alle dagen nog samen in ons bedrijf. Mijn eigen meubelstafweerderij, Annex, schuimrubber, webshop. Mm-hmm. En hij is meer van de moderne schuimrubber.nl toestanden. Oh, ik ben nog meer van de oude meubelstafferings. Hmm. En daar hebben we het erg druk mee, het ambacht. Ja. Mm-hmm. Mooi. Ja. Dank jullie wel. We praten zo nog even verder, maar eerst weer even muziek natuurlijk.
Take the ribbon from your hair. Shake it loose and let it fall. Lean soft against my skin, like the shadow on the wall. Come and lay down by my side till the early morning light. All I'm taking is your time. Help me make it through the night. I don't care who's right or wrong. I won't try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's out of sight. And it's sad to be alone. Help me make it through the night. I don't care who's right or wrong. I won't try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone. And it's sad to be alone. Help me make it through the night. And it's sad to be alone. Help me make it through the night. If you let me, it's the first time I can feel I can
first time I can see. I can see a light shining in your eyes. No more lies. I wanna stay close to you. It just don't matter what you do. I got so much to offer. I got nothing to lose. Story if you let me, I've got nothing to fear, I've got nothing to love. It's all very clear, I want you to know that I wanna stay close to you. So much to offer, I got nothing to lose. Give you the story if you let me. Nou, ik heb nog een paar mooie vragen voor jullie. Ik heb ook begrepen dat er mensen bij jullie in de band hebben gespeeld die inmiddels heel beroemd zijn geworden. Wie kan daar wat over zeggen? Nou, ja, daar zijn we eigenlijk best wel een beetje trots op. Dat, de beroemdste op dit moment is Jan Derks, denk ik. Hè? Die met zijn band Chef Special. Ja, dat is een van de topbands van Nederland op dit moment. Kijk. Speelde als huisorkest in De Wereld Draait Door. Doen nu tournees in Amerika. Die heeft 5 jaar bij ons als bassist gespeeld. Mm-hmm. Andere gebied, Bert Huisjes, was 5 jaar, 6 jaar gitarist bij ons. Die is op dit moment hoofdredacteur van de omroep WNL, landelijk. Kijk. Dat is ook een grote jongen. Mm-hmm. Ja, we hebben Frans Oosterwijk als zanger gehad. Die man is op dit moment wereldberoemd in Groningen en omstreken. Hij is echt een ster in Groningen. Mm-hmm. Hij heeft 15, 16 jaar bij ons gespeeld. André Damming, mede-oprichter met mij van de band, was in Drenthe beroemd, bekend met het duo Dampo. Een bekend Drentstalig duo. Ja, wat hebben we nog meer? Harro Wemmenhoven, pianist bij ons geweest, die jarenlang in bands als Black Lake en Deep Triest heeft gespeeld. Ja. Een kweekvijver voor allerlei talenten. Ja. Mm-hmm. En jullie repertoirekeuze nu, hoe komt die tot stand? Ja, wat wij, wij zingen natuurlijk met z'n tweeën samen met Vaken bij Redwood Club. Dat is eigenlijk alleen maar eigen muziek. We zijn op dit moment ook bezig een album op te nemen. Mm-hmm. Ja, en dat is puur eigen werk, Engelstalig en heel mooi. Driestemmig? De solo ligt wel vooral bij Vaken, dus het is echt wel wat meer singer-songwriter gevoel. Maar wel met een echte band en volledige inhoud. En het geeft wel een beetje het gevoel weer, denk ik, wat we hier vanavond ook wel neer hebben willen zetten. Mm-hmm. Dat je toch samen heel dicht bij elkaar komt in mooi. De muziek. Ja, ja. Ja. Dus nu No Name 2.0, editie 2016. Ja. Wat gaan we nog van jullie horen, denk je? Nou ja, dit jaar wat ons betreft, dat is dan zonder Bertus. Ja, op de achtergrond is hij als geestelijk vader altijd aanwezig. Nou, wij gaan een album uitbrengen. Die zijn we nu aan het opnemen met de Flower Tree Studio van Melvin Bloemsma. Dus dat wordt heel mooi opgenomen. Dus daar komt een debuutalbum. Ja, en Bertus die gaat in dezelfde studio de single, dus Weg van de Wereld, waarschijnlijk opnemen. Ja. Dus daar willen we dan mee gaan komen. En dan met die twee projecten kun je ons straks door heel Europa. Ja. Ja. Mm-hmm, mooi. Ja. Dus heel anders dan dat spektakel van een tijdje geleden, maar niet minder mooi.
We willen jullie hartelijk bedanken dat jullie bij ons wilden optreden. Voor jullie komst naar de studio. We wensen jullie natuurlijk heel veel succes in jullie komende carrière. En alles wat jullie nog van plan zijn te gaan doen. En in je dagelijks leven natuurlijk. Dank jullie wel. Dank je wel. Get your motor running. Head out on the highway. Looking for adventure. And whatever comes our way. Yeah, darling, go and make it happen. Take the world in a loving race. Fire out of your guns at once and explode in space. I like smoke and lightning. Heavy metal thunder. Racing with the wind. And the feeling that I'm under. Yeah, darling, go and make it happen. Take the world in a love embrace. Fire all of your guns at once and explode in space. Like a teenager child, we were born, born to be wild. We can climb so high, I never wanna die. Born to be wild. Get your motor running. Head out on the highway. Looking for adventure. And whatever comes our way. Yeah, darling, go and make it happen. Take the world in a love embrace. Fire all of your guns at once and explode into space. Like a teenager child, we were born, born to be wild. We can climb so high, I never wanna die. Born to be wild. Born to be Dat was het dan weer voor deze week. Bedankt voor het kijken naar Muzieklokaal. Vandaag stond No Name in de schijnwerpers. De band uit Hollandse Veld en omgeving die het tegenwoordig iets rustiger aandoet, op een iets akoestischer tour is gegaan en nog steeds prachtige muziek maakt na al die jaren, 40, 50 jaar, alsof het niets is. En de volgende keer hebben we weer nieuwe artiesten voor u uit de eigen regio. Tot ziens!